Thank you. Bye. Over these charts, we did it. Hello, man, and you? Just a fantastic city. The kids' Thank you. faces. Know what I'm saying? Ja, hier moet de man ook. Rechts. Rij recht aan. Als je naar links, wat kan je wel doen? Je kan nog lopen, die kan nog. Dan staat het allemaal aan de plek. Dan zien ze naar Kaapstad dan. Hou links, dan hou rechts. Oh, oké. Dan is het zo. Na 300 meter, hou rechts. Ja, dan gaan we weer langs langs de raak. Moet hij lorry. Hou rechts. Na 800 meter, draai links. Af 100 meter draai links. Links en dan 650 rechts.